De Dikdakkers, het oranje seizoen is helemaal afgelopen. De kindershows zijn begonnen. En je zit opeens op Hives. Ja, we doen overal aan mee. Je ziet het. En Hive is ook weer helemaal hype. Dus daar spelen wij op in. En we vinden het gewoon hartstikke leuk. Dus van nu gaan we hiven. En de Kids Party gaat gewoon door. Nee, Hives bestaat al heel lang. En wij vonden nou dat we daar eens even een nummer op moesten maken. Dus wij hiven lekker in het rond. Nieuwe contacten zijn gezond. En die kindershow, vertel eens wat over. Kids Party is begonnen. Hebben we de eerste aantallen van gedaan. Ja, dat is echt hartstikke leuk. Allemaal van die jonge gastjes. Klepjes op, Dikdakkers Kids Party. Helemaal leuk. Echt. Cowboys en Indianen blijft natuurlijk altijd, ook voor de kids, het leukst. Maar Cowboys en Indianen is voor kids en de oudere kids ook erg leuk natuurlijk. Welk nummer van de Dikdakkers gaat zo meteen Cowboys en Indianen overtreffen? Want hij gaat wel heel lang mee, hè? Nou ja, hij gaat heel lang mee en dat zal hij ook nog wel blijven. Volgens mij is het gewoon een bestseller. Aan de andere kant zijn we bezig met een paar nummers. We testen wat uit bij het publiek. Daar hebben we vanavond eentje van gedaan. En welke het leukste is, dat wordt de single straks. Is dat het succes van de nummers van de Dikdakkers? Van als het maar feest is op het plein of in de tent of waar dan ook? En de interactie, dan is het een Dikdakkers nummer. We willen hebben dat de mensen mee kunnen doen. Of een dansje of een beweging of iets geks daarin. En dus met Hive ook weer gewoon. Mensen kunnen gewoon weer helemaal alsof ze achter een laptopje zitten, weet je wel. Misschien een gekke vraag, hè? Voor twee ras-echte feestartiesten. Maar wat is nou jullie voorbeeld dan? Ja, als voorbeeld, ja, we hebben niet echt een voorbeeld eigenlijk. Wij zijn ook wel een beetje apart in deze business, maar dat vinden wij ook gewoon leuk. Jullie kijken gewoon naar wat leeft er in het land en spelen daarop in? Ik heb wel heel veel respect voor de grote artiesten die 5 keer in het Gelderdoom staan bijvoorbeeld. Want als je hier een paar nummers doet, dan ben je al kapot. Nou, ik geef die mensen wel een hele grote pluim hoor, wat dat betreft. Dus eigenlijk maakt het niet zoveel uit wie of wat je bent. Maar als je het kunt doen op een heel groot podium, daar neem ik mijn petje wel voor af. Absoluut.